in het brede waaier eigenlijk van vrouwengezondheid en rechten, adolescenten, kwetsbare groepen. En daarmee werken we samen met zowel UN-organisaties, andere universiteiten, NGO's. Ja, dat is het zo'n beetje. En dan daarnaast, heel belangrijk voor mij dan toch, werk ik ook in de materniteit waar ik meer dan 30 jaar geleden, in 1986, begonnen ben. Samen met het Peter Piot en Tropisch Instituut als HIV-onderzoeker. Toen was de vraag: kunnen vrouwen besmet worden met het HIV-virus? Kan dat overgedragen worden naar het kind? Daar wisten we allemaal niks van. En dat onderzoek heb ik gedaan in een hele grote materniteit van ongeveer 80 tot 100 bevallingen per dag in de slums hier in Nairobi, waar echt de allerarmste mensen komen bevallen. En dus ik werk ook als hoofd van die materniteit. Ja, ik zal het daarbij houden voorlopig. Oké. Ja, u was dus in België toen dat de corona-epidemie uitbrak. We hebben elkaar toen net niet live ontmoet. Dan bent u teruggekeerd naar Kenia en hebt u ook daar de komst van het coronavirus meegemaakt. Het zijn natuurlijk twee totaal verschillende landen, maar zou je toch eens kunnen vergelijken hoe men eigenlijk hoe die twee landen, wat de parallellen en de verschillen daar tussen zijn in hoe men met die corona-epidemie heeft omgegaan. Zowel op het gebied van bevolking, beleid, de grootte van de epidemie. Het is natuurlijk moeilijk om België en Kenia te vergelijken. Ik ga dat even doen, maar dan eigenlijk vergelijkingen maken ook met landen, met onze buurlanden. Want er zijn wel degelijk, zowel in Europa, als ik kijk naar België, Nederland, Spanje enzovoort, dat weten jullie beter dan ik, maar er zijn, en UK, inderdaad enorme verschillen naar, in verband met het beleid. Hoe pakt men zoiets aan? Om te beginnen, en ik citeer even Peter Piot, die hier vorig jaar een lezing kwam geven bij ons in 2019. En het toen had over 100 jaar sinds de Spaanse griep en al die verschillende epidemieën ze op een rijtje zetten. Vooral de laatste jaren, de SARS, de MERS, de Ebola, wat hebben we daaruit geleerd? En hij zei toen: ja, de volgende epidemie komt eraan, dat is zo mathematisch, modelmatig door de manier waarop we leven. We kunnen daar straks op terugkomen. En waarschijnlijk tussen 1 en 2 jaar van nu, dus hij was profetisch op dat moment en hij niet alleen, zullen we te maken hebben met een veel grotere epidemie. Dus we waren wel gewaarschuwd, maar eigenlijk, de wereld was toch niet voorbereid, denk ik, op wat we nu gezien hebben. We hebben dan natuurlijk van hieruit ook gevolgd wat er in België gebeurt. En voor een stuk reflecteert dat toch ook wel de overheid. In België totale chaos. Maar dat is een beetje een afspiegeling, denk ik, van, en corona stelt dat nu wel heel duidelijk, van het chaotisch beleid dat we hebben met inderdaad 9 ministers, met allemaal hun experten enzovoort. En er zijn volgens mij in België dingen gebeurd die onaanvaardbaar zijn. In de zin van, ik heb het dan niet alleen over de mondmaskers en over de moeilijkheden om, want dat was overal een beetje in de wereld. Ook de WHO zei in het begin, ja, dat is niet nodig. Trouwens, er is nog altijd geen afdoende bewijs geleverd van het nut van de mondmaskers. Maar goed, maar dus daar kan men nu nog kan mee lachen en kan verhalen over vertellen. Maar wat ik in België het ergste vind, is dat men eigenlijk een oudere bevolking gewoon afgeschreven heeft. Een geen toegang gegeven tot essentiële zorgen, terwijl dat we in België zoveel bedden hebben. Zoveel ziekenhuizen. Dus men heeft die mensen in de woonzorgcentra laten sterven en hun niet eens de mogelijkheid gegeven om gebruik te maken van de gezondheidszorg. Ik heb het daarbij niet over mensen van 95 plus of 100 of zo, maar en mensen in de 70, 80 die waarschijnlijk hele goede kansen gehad hebben om te overleven, waren ze opgenomen in ziekenhuizen.
Dus dat denk ik dat dat echt een soort wanbeleid is. We zijn dan ook het land met het hoogste aantal per inwoners mortaliteit, ook omdat we ze meerekenen natuurlijk in onze statistiek. Dat gezegd zijnde, we kunnen daar later op terugkomen. Vergeleken met Kenia doen we het eigenlijk hier bijzonder goed. De epidemie is hier zeer laat tot ons gekomen. Ze zijn onmiddellijk. De dag dat ik zou komen spreken in de Krook was 12 maart. Ik ben op 13 maart teruggegaan. Dan, toen, die dag, werd in Kenia al ingevoerd. Er was nog geen enkel geval. Van iedereen die komt, quarantaine, 2 weken. Een paar dagen later hebben ze een lockdown gedaan. Curfew, dus nu nog altijd, vanaf 7 uur 's avonds tot 5 uur 's morgens mag je niet buiten komen. Er zijn een aantal heel, heel strikte maatregelen. En we hadden, ondanks alles, verwacht dat we nu ongeveer 5.000 à 10.000 coronapatiënten zouden hebben. En we hebben er 2.000 die positief zijn op de testing. Natuurlijk, men heeft nog niet iedereen getest. Maar in het land hebben we dus nu 71 overlijdens. Op een land van dichtbij de 50 miljoen inwoners. Dus dat is een heel ander beeld. En er worden hele verhalen daar rond bedacht. Van hoe komt dat nu? Is het omdat het dat we op de evenaar zijn? Temperatuur, vochtigheid speelt misschien een rol. Maar toch, een jonge bevolking. Want we zien wel, als we dus kijken naar die testen die we doen. Gelijk in Mombasa, daar heb je veel van die jonge mensen testen positief. Maar ze zijn niet ziek. Ze sterven niet. En er zijn veel minder ouderen. Het is een hele jonge bevolking. Dus heeft het daar iets mee te maken? Misschien wel. Maar, dit gezegd zijnde, ons buurland, Tanzania, dus dezelfde ligging ongeveer, dezelfde bevolkingsgroep, dezelfde bevolkingspyramide, daar is een heel ander beeld. In ons ziekenhuis, het Aga Khan ziekenhuis, hebben we tot vorige week 1 à 2 coronapatiënten gehad. Nu zitten we aan 14 ongeveer. In Aga Khan in Dar es Salaam, dus dat is vlakbij, zijn er honderden mensen opgenomen. 60 momenteel op intensieve zorgen en dan op de niet-intensieve afdelingen ook. Men geeft geen statistieken vrij meer van Tanzania. Men ziet beelden van kamions met lijken die ze 's nachts in massagraven dumpen. Dus het beeld is helemaal anders. Nu, de regering pakt het ook anders aan. In Tanzania zegt de president, het is voornamelijk wetenschappers heeft hij ontslaan. En het is voornamelijk God die ons helpt. We moeten dus de kerken openhouden en bidden. En vooral thee drinken en gember en limonades. En stoomcabines. Dus dat is het beleid in Tanzania. Hier is het totaal anders. De regering volgt het ministerie van Volksgezondheid echt een goed beleid. Maar we zien dat het nu toch ook stilletjes aan toeneemt. Alhoewel, de cijfers die ik daarnet geef, zijn die van vandaag. We vrezen, als het nu werkelijk zo in de slums, in de sloppenwijken, daar kunnen mensen geen physical distance houden, bestaat niet. Als het daar echt doorzet, dan zal het een ramp zijn voor Kenia. Om te vergelijken met België, in België heeft men meer dan 1000 intensieve zorgenbedden. Hier hebben we er ventilators 120 op een bevolking van 49 miljoen. Dus onze gezondheidssector is helemaal niet op voorbereid. Men doet wat men kan, maar als het echt uitbreekt, wordt het hier een ramp. Ja. En de economische gevolgen, hoe is het daarmee in Kenia? Kunnen we dus daar een beeld van schetsen? Want
men hoort ook van zeggen dat eigenlijk, ja, die epidemie is nu nog niet zo sterk aanwezig in Afrikaanse landen. Dat is net het beeld dat nu ons geschetst heeft. Maar de indirecte gevolgen van die coronacrisis zouden wel eens heel groot kunnen zijn. Die indirecte gevolgen zijn rampzalig. En niet alleen economisch. Ik kom daar direct op terug. Momenteel zijn er bijvoorbeeld in mijn sector dan, de zwangere vrouwen en de kindjes, zijn er al meer vrouwen gestorven. We hebben nog geen enkele zwangere vrouw gestorven aan corona, maar al 5 vrouwen die we kennen, die gestorven zijn omdat ze niet tijdig de ziekenhuizen kunnen bereiken. De materniteit waar ik het daar straks over had, daar in plaats van 80 bevallingen per dag, hebben er nu amper 40. En ze kunnen niet naar andere ziekenhuizen, dus ze bevallen in de krotenwijken daar in de bidonvilles. En niemand weet hoeveel er overleven, hoeveel er eigenlijk kindjes dat er baby's die het niet halen. De antinatale zorg, en het is maar 1 sector, maar het is eigenlijk voor de ganse gezondheidszorg. Vrouwen kunnen niet meer naar de prenatale raadpleging, contraceptie is een probleem. Het is voor alles hoor, ook voor de malaria. Vaccinatieprogramma's vallen in elkaar. Dat komt voor een stukje door de curfew. Dus 's nachts mag men niet buiten. En de mensen hebben echt schrik. Hè, want we hebben al 5 doden door politiegeweld. Dus de curfew gaat in. En mensen, bijvoorbeeld zo, men verplaatst zich hier met die brommers. Boda-bodas. Die doen nog, in het begin, nu hebben ze schrik, voeren ze nog een patiënt naar een ziekenhuis ergens. En dan krijgen ze het te doen met de politie die hen tegenhoudt. Dus die het hen lastig maakt, die corrupt is. Ze zijn hier rap genoeg betalen. En die er enorm gewelddadig, brutaal. In het begin was dat een ramp. Nu is dat al een beetje meer onder controle. Maar dus op het gebied van gezondheid hebben we meer te maken met de... We noemen dat de reverse Titanic. En women and children last. Want het zijn werkelijk de kwetsbare groepen, de arme mensen, de vrouwen en de kinderen, die werkelijk op gebied van gezondheidsindicatoren, die zeer kwetsbaar zijn, erop achteruit gaan. Om maar niet te spreken van inderdaad de economische gevolgen. Want in België zien we ook zware... economische gevolgen, maar mensen die hun werk verliezen, dat is een ramp. Maar ze hebben nog een vangnet. Men heeft nog altijd steun. Men komt niet om van de honger. Hier zijn er massa's mensen die hier leven van normaal gezien minder dan zo van een halve euro, 1 euro per dag. En die leven van casual work. Maar die kunnen nu niet buiten. En die zijn niet bezig met corona. Die zijn bezig met hoe overleef ik vandaag en hoe kan het mijn gezin en voedsel. En dus men kan geen volledige lockdown doen van een stad zoals Nairobi, zonder dat men... Hier wonen ongeveer 4,5 miljoen mensen. Dus men kan geen lockdown doen zonder dat men eerst voedselveiligheid, voedselbedeling... en men probeert... De regering probeert daarvoor te zorgen, maar dat loopt mank. Zoveel mensen die hun werk kwijt zijn. Er is wel heel wat solidariteit hier, hoor. Mensen proberen voor elkaar te zorgen. De rijkeren moeten een deel van hun loon afstaan in loondienst. En dat wordt dan gebruikt voor voedselpakketten. In ons universiteit in AHK zijn we allemaal... ons loon voor een groot stuk gereduceerd. Van de laagste, de allerlaagste niet. Degene die minder dan 200 euro per maand verdienen, die hebben geen salary cut gehad. Maar iedereen daarboven, van de laagste 10%, de midden en zo, en dan tot de hoogste, de profs en zo, die zijn allemaal 30% van hun loon moeten inleveren. En dat is niet alleen bij ons. En dat, die inlevering wordt dan gebruikt om toch een minimale ondersteuning te geven aan de allerarmsten. Dus dat is
Er is heel veel solidariteit, filantropie, maar met de enorme verschillen die er zijn, in bijvoorbeeld in Matari Valley wonen er mogelijk, we weten het niet, 300, 400, 500.000 mensen. Echt in Krottenwijk. Dus eer dat je daar, die overleven zo al moeilijk. Met corona is dat nu nog veel erger. Maar ook de middenklasse. Kenia doet het goed in economische ontwikkeling. Er zijn heel wat problemen. Er is corruptie enzovoort. Maar ze hebben enorm geïnvesteerd in opleiding en in de middenklas. Maar die zijn nu ook, zeker de lagere middenklas, komen nu ook enorm in de problemen. De horecasector, net zoals in België, volledig in elkaar gestuikt. Alles is gesloten. Dus het is nog maar het begin van een economische ramp. Ja. En hoe is de situatie in de rest van Afrika? Is dat vergelijkbaar, dat die indirecte gevolgen daar ook zo hevig toeslaan? Hebt u daar een zicht op? Ja, de echt goede cijfers hebben sommige landen geven geen cijfers, zoals Tanzania. En ontkennen de situatie. Maar we zijn toch met een vrij groot netwerk van mensen die wonen en werken in Afrika. En we proberen zicht te houden ook. Tropisch Instituut met Wim van Damme heeft zo'n een groep waar we gegevens uitwisselen. En eigenlijk, voor het moment is in de meeste Afrikaanse landen de economische gevolgen van de containment erger dan de epidemie. Nu, dat is natuurlijk zijn momentopname. Men kan zich de vraag stellen, wat als je niks doet? En dan kijken we allemaal naar Tanzania en dan denk ik, oh my god, daar doen ze niks. Hier bijvoorbeeld, en dat is heel belangrijk voor Afrikaanse landen, zijn kerken enorm belangrijk. De traditionele kerken, maar ook de evangelisten hier, die hebben hier enorm veel macht. En normaal gezien sluit men geen religieuze evenementen. En hier hebben ze dat wel gedaan. Met groot protest van de religies. De bisschoppen enzovoort, die dagelijks protesteren. Maar in Tanzania is er niks gestopt. Daar hebben de massa bijeenkomsten enzovoort. En daar zien we toch wel de gevolgen. Dus ik heb meer gezegd... En Oeganda zit er ergens tussenin. Zuid-Afrika, daar hebben ze veel covid-gevallen al. Ook daar zijn ze economisch en sociaal zeer aan het bloeden. En West-Afrika, hebt u daar zicht op? Nigeria is afgaand een hotspot... Ja, Nigeria is een hotspot. We hebben ook mensen in de Gambia, Ivoorkust. Eigenlijk is het nu wel overal. Maar het zijn de landen met enorme bevolkings... Of de regio's waar je zo'n grote bevolkingsdichtheid hebt, die echt wel hotspots zijn. Wat ze hier doen in Kenia is, als je, zoals in Nairobi, met de Ramadan, had je, en ook in Mombasa, heb je hotspots van... de moslims die de Ramadan vieren en die eten allemaal, die komen allemaal iedere avond samen. Breaking the fast, de iftar en dan het voedsel delen enzovoort. Wat normaal gezien momenten van vreugde zijn. Maar nu dagelijks. Dus dat is daar zodanig. Daar heb je hotspots. En daar hebben ze nu volledig die wijken, Old Town in Mombasa en hier, ook volledig afgesloten. Daar kom je niet in of uit. Daar kunnen ze elkaar, aangezien dat ze niet de maatregelen van de regering niet opvolgen en dat goede raad niet helpt enzovoort, hebben ze volledig geblokkeerd. En ik heb geen zicht op hoe erg het daar nu is, want daar horen we niks van momenteel. Ja. Hier is men ook al volop aan het nadenken aan de relance-maatregelen voor de... Nu dat we terug uit die... lockdown aan het komen zijn. De Europese Commissie, daar gaat volgende week ook een gesprek met Peter de Sutter over hebben. De Europese Commissie voorziet al nu al een gigantisch bedrag van relance-maatregelen. Hoe is dat eigenlijk in Afrika? Ik kan me niet voorstellen dat zij zo ook zo'n enorme budgetten ter beschikking hebben om de economie te ondersteunen. Nee, hè. Er is wel steun van de Wereldbank en van de klassieke donoren. Zoals de Gates Foundation, die doen dan
Die steunen de overheid in hun beleid. Samen met de UN. En die zorgen ook wel voor waar dat ze projecten hebben. Daar zorgen ze ook voor alle mogelijke maatregelen. Ook overleving en zo. Maar dat zijn natuurlijk maar in een paar landen en een paar regio's. Wij hopen, ik denk, dat er... En we moeten zeker ook aan Petra, we hebben regelmatig contact met haar natuurlijk. Maar dat er was voor COVID, waren er al plannen naar een alliance, de EU-EU alliance. En die is zelfs onder de Juncker commissie uitgeschreven. En in al de verschillende commissariaten, zeg maar, de commissies, eigenlijk toch wel al een beetje ingeburgerd in een beleid. Zodanig dat iedereen ergens ook kijkt van hoe kan Europa, en niet alleen steun, maar hoe kunnen we echt een alliance maken? Want het is hier dat toch ook wel de zon opgaat. In de zin van, er is hier enorm veel potentieel, nu eventjes niet over COVID. Het is hier een jonge bevolking, wat sommige mensen een youth dividend noemen. We hebben de energie en de brains enzovoort. En dat is allemaal waar. Enorm potentieel. Maar men moet zorgen dat die mensen een opleiding hebben en jobs. Zodanig dat ze ook, anders wordt dat geen youth dividend, maar een youth disaster. Nu, daar is al heel veel de laatste jaren in geïnvesteerd. En ook belangrijk, zodanig dat Afrika niet alleen te maken heeft met invloeden van China. Maar Europa is eigenlijk een heel belangrijke partner voor Afrika. En ik hoop dat die alliantie en die samenwerking, dat nu in de COVID-tijden ook zal verbeteren. Men is ook bezig met een soort Global Emergency Preparedness Plan uit te werken. En Peter in Europa en met anderen. En heel blij dat Peter Piot daar een adviseur is. En hij heeft ook die link naar Afrika. Dus er zijn plannen om die enorme bedragen te verhogen misschien, maar ook te zorgen dat men eigenlijk dat in een soort samenwerking doet, in een alliantie met Afrika. Er moet nog veel gebeuren eer dat werkt, maar alles moet een begin hebben. Ja, we zijn dan aanbeland op het gebied van internationale samenwerking. Dan wil ik ook graag eens met u de Wereldgezondheidsorganisatie bespreken. Kan u misschien eerst even terugschetsen aan ons wat uw functie daar was? Welke periode was dat? Wat hebt u daar gedaan? Ja, dus ik was directeur van de Wereldgezondheidsorganisatie, departement Reproductive Health and Research. Dus eigenlijk ook alles te maken met vrouwen, kinderen, maar dan globaal. En de Wereldgezondheidsorganisatie is eigenlijk het secretariaat van al de landen van de wereld. En maakt dus adviezen, guidelines, evidence-based, naar de ministeries van Volksgezondheid. Ik heb dat graag gewerkt, ik heb dat veel geleerd. Het is een tanker, zeg maar, een enorme bureaucratie die je moeilijk... bureaucratie waar je enorm... die langzaam verandert. Ik kan daar dadelijk nog even op terugkomen. Maar die toch dat een zeer belangrijke organisatie is. De bedoeling was niet om daar 3 jaar te blijven. De bedoeling was om daar te blijven tot mijn pensioenleeftijd. Maar bij de UN was dat 62. En dat was aan het veranderen toen ik daartoe kwam. Maar dat gaat allemaal zo traag. Dat 3 jaar later was er nog altijd niks veranderd. Dus dan ben ik nog een jaar gebleven. Maar ik had geen zin om te stoppen. Ah, nee. Natuurlijk niet. Maar goed, kon nog blijven als consultant, maar niet meer als fulltime werkzaam aan de WHO. Dus vandaar dat ik dan gezocht had om terug te komen naar
naar Afrika en hier meer dan voltijdse job heb, maar nog wel samenwerk met mijn departement van vroeger en met collega's. Ja, en wat is eigenlijk de juiste rol van de WHO in een pandemie zoals deze? Wat is haar taak, haar opdracht? Dat is een zeer goede vraag. Na de MERS en de SARS in de voorgaande epidemieën, en vooral na ebola, want toen had de WHO bij ebola, toen was de vorige directeur was een de DG, Director General, Margaret Chan, was bezig geweest met MERS en SARS en had eigenlijk toen vanuit de situatie in Hongkong overgereageerd. Dus men had maatregelen genomen die achteraf bediscuteerbaar waren. Had men inderdaad dit en dit moeten doen. Toen ebola uitbrak en voornamelijk Artsen zonder Grenzen aan de alarmbel trokken en de WHO verwittigden van die epidemie daar in die rare ziekte in voornamelijk West-Afrika. Toen heeft de WHO zo van, ja, maar we moeten niet te vlug iets een pandemie verklaren, want dat heeft heel wat consequenties. Dus toen hebben ze te traag gereageerd. En daarop is er dan eigenlijk, onder druk van de UN, van de WHO zelf, intern, van de UN en van de wereld, zegt eigenlijk moeten we nu een emergency preparedness cel hebben. Want het is niet de eerste epidemie, het zal niet de laatste zijn. En de wereld moet beter voorbereid zijn. En de WHO heeft dat inderdaad gedaan. Onder Tedros zijn er hervormingen, nu de WHO is continu een hervorming, maar zijn er hervormingen gebeurd naar een betere respons. Nu, dan had je natuurlijk de vraag stellen, hebben ze nu beter geantwoord? Ja, inderdaad. Dan met ebola? Ja en nee. De WHO is ook, laten we zeggen, eerst ja en nee. Ze hadden vroeger kunnen het een pandemie verklaren. Er zijn een week minstens verloren gegaan door interne discussies. Want ze hebben dus een soort super, niet alleen de DG die beslist, maar een groep van 15 samen laten komen. En daar was een verdeeldheid. Hoe is die groep van 15 samengesteld? En daar heb je natuurlijk de politieke invloeden op de WHO. De landen betalen hun bijdrage niet, of zeer weinig, ondergefinancierd. Dus dan ben je meer afhankelijk van degenen die meer betalen of meer invloed hebben. En daar heeft inderdaad de WHO... de Chinezen hebben 1 à 2 weken het geheim voor zich gehouden. En dan heeft de WHO gediscuteerd en hebben ook een week te laat gereageerd. Het was beter dan onder ebola, maar het kan nog veel beter. En de vraag is nu natuurlijk, en daar zijn heel wat organisaties en high level mee bezig, nu dat niet alleen ebola... De MERS en de SARS was nog iets van het oosten. Ebola was iets van Afrika, maar nu is de hele wereld. En de gevolgen zijn zo erg dat iedereen, niemand ontsnapt eraan. Aan het nadenken van wat moet er nu gebeuren. Dus is men nu aan het denken van wat moeten ergens binnen de UN of UN plus anderen, maar een global mechanisme hebben dat heel snel kan reageren. Sneller dan nu. Men heeft in de tijd, ook na ebola en SARS en MERS, heeft de Wereldbank daar al een poging toe ondernomen om geld klaar te hebben. Alleen staat dat ergens, dat staat er al en dat is er. Maar blijkbaar zijn de mechanismen om dat geld te gebruiken niet uitgewerkt. En dus zegt men, ja, maar ja, niemand kan eigenlijk zeggen, nu moet je dat doen met dat. Dus er zijn stappen gedaan in die richting. Maar als men het alleen van de Wereldbank laat afhangen, of van de WHO,
Ik denk de WHO is een heel belangrijke partner die we moeten steunen, zeker na de aanvallen van Trump. Maar ik betwijfel of de WHO de leiding moet hebben over een globaal organisatie die de volgende pandemie gaat aanpakken. Want ze zijn enorm, het is een enorme bureaucratie die niet zomaar verandert. En ze wordt te weinig ondersteund door de lidstaten en te veel door, en met alle respect en alle dankbaarheid, naar de Gates Foundation bijvoorbeeld. Maar het zijn wel de mensen, nu Gates is ook al lang bezig met infecties en epidemieën, is dit toen ook al, ja, 5 jaar geleden, we moeten investeren in influenza. In de griep en in die andere virussen, wat dat gaat belangrijk worden. Dus ik zeg niet dat ze daar, maar gewoon het feit dat iemand die dus zo rijk is, zoveel geld heeft, en gelukkig ook daarvan een deel wil besteden, maar dat die dus eigenlijk de richting van de WHO, en ik heb dat meegemaakt toen, dat eigenlijk bij de agenda de WHO zegt, oké, wat gaan we volgend jaar, wat zijn de prioriteiten? Men kijkt uiteraard naar wat zijn de prioriteiten in de wereld, welke ziekten enzovoort, maar ook wat vindt die en die belangrijk? Dus de macht en de politiek en het geld zijn, en misschien is dat onvermijdelijk, maar men moet een sterkere, meer waar dat de verschillende partners bij betrokken zijn, maar dat meer flexibel is dan de huidige Wereldgezondheidsorganisatie. Ja. Ja, u haalt er verschillende dingen aan die ik wel interessant vind, omdat dat inderdaad verschillende aspecten zijn van kritiek die regelmatig terugkomen op de werking van de WHO, zowel in het algemeen als nu in het bijzonder op de aanpak van deze coronacrisis. Misschien eerst eens nog over de aanpak van de coronacrisis zelf. Men hoort toch wel mensen zeggen van kijk, bijvoorbeeld hier in België zeggen sommige experten, we hebben het eigenlijk onderschat. En dan verwijzen ze ook naar de WHO van ja, maar de WHO ging voort op cijfers van China. Die cijfers bleken niet betrouwbaar achteraf. Heeft dat ook te maken met die politiek van de WHO? Klopt de kritiek van Trump daarin dat de WHO sterk onder invloed staat van China? China is een enorm groot land. En wat in China gebeurt, is zeer belangrijk ook voor de wereld. En daarom, dus het WHO-office in China is uiteraard een van de grootste. Zeer belangrijk. En men kent allemaal de houding van de Chinese overheid, maar wil de Chinezen ook niet voor het hoofd stoten. En wat die doen is onmiddellijk, dan vliegen de buiten. Nu, dat is inderdaad gebeurd. Men heeft cijfers in twijfel getrokken, gediscuteerd. En binnen die kerngroep waren er een aantal mensen die al zeiden van ja, maar dat klopt niet en we zitten hier met de pandemie. We moeten nu dat wereldkundig maken en dit als een pandemie verklaren. Anderen die zeiden nou weer, maar niet. China, en dan gaan we buiten vliegen daar. En dat is onze invloed van de WHO in China gaat dan ook verminderen. Dus daar is heel wat rond te doen geweest. Maar dat die invloed er is, uiteraard. Dat is niet alleen nu. Die is er geweest. Maar Trump overdrijft natuurlijk. Hij gebruikt dat dan weer in zijn oorlog met China. Maar het is inderdaad, de waarheid ligt daar wel ergens in het midden, maar de vertragingsmanoeuvres van de Chinese overheid hebben ongetwijfeld een impact gehad op de WHO, die dus het te laat als een pandemie heeft verklaard. Ja, en dan haalt je ook de rol aan van de Bill en Melinda Gates Foundation binnen de WHO. Zij financieren, als ik mij niet vergis, een belangrijk stuk van de programma's van de WHO.
Dat wordt ook soms aangehaald in allerlei complottheorieën die nu de ronde doen over dat daar eigenlijk een vaccinatieagenda aan zit. Soms gaat het zelfs zo ver te zeggen van ja, daar wil men eigenlijk mensen van binnenuit mee controleren. Maar ja, eigenlijk zegt u wel van ja, oké, die complottheorieën, daar gaan we het nu niet te ver op ingaan, maar herkent ook wel dat eigenlijk de rol van die private fondsen op de agenda van de WHO eigenlijk wel behoorlijk groot is. Ja, dat is zo. Dat is de realiteit, hè. Voor een stuk door die onderfinanciering door de landen. Normaal gezien moest iedereen zijn bijdrage betalen aan de WHO. En dan zou je minder afhankelijk zijn van andere financiering. En dat is niet alleen Gates Foundation. En zij springen nu in het oog omdat zij ook daarvoor uitkomen. En dat allemaal gekend is. Het is wel vrij open wat ze willen financieren. Bijvoorbeeld family planning financieren is enorm. Dan heb je wat wij binnen de WHO noemden die anonymous donors. Dat is de Warren Buffett Foundation. En die financieren abortus en family planning en alles wat te maken heeft met vrouwenrechten enzovoort. Maar die komen daar niet. Gates gaat geen abortus financieren, wel family planning en dan Buffett. Dan komen ook miljoenen naar de WHO. En dan zijn we blij, want zonder die steun, toen ik daar directeur was, ben ik ook gaan aankloppen bij Buffett en bij Gates. Want je wil family planning programma's ondersteunen, maar de landen geven daar geen geld voor. Ja. En dus ofwel zit je daar wel heel mooi guidelines op te stellen en te verkondigen op papier wat er allemaal moet gebeuren, maar heb je geen enkele slagkracht. Of je krijgt inderdaad een deel van die financiering en dan kan je mee werken. Ja, en bestaat er ook het risico dat nu dat corona zeer hot is, hè? Het heeft ook in Noord-Amerika en in Europa heel hard toegeslaan, dus die private financierders willen dat er ook middelen naartoe gaat. Bestaat er nu het risico dat middelen worden weggetrokken van andere programma's die wel belangrijk zijn in het globale zuiden? Ja, uiteraard. En ik denk dat dat algemeen is nu. Het wordt veel moeilijker. Er zijn nu wel fondsen beschikbaar onmiddellijk van de klassieke donoren. En ik heb dat niet over Gates en over anderen, maar bijvoorbeeld voor onderzoek. Europese Commissie en andere UN-organisaties die die dan wel geld vrijmaken voor de COVID-response. Dus dat wordt nu wel gedaan voor onderzoek te stimuleren enzovoort. En dat is heel positief, want hoe vlugger dat we weten hoe het virus precies werkt en wat we er kunnen tegen doen en goede testen hebben en behandeling, hoe beter. Maar iedereen, de ganse wereld, is in de ban of zeg maar, wordt toch leidt onder corona. Dus neem je bij ons in België de Vlier. De Vlier die zegt, we willen jullie graag ondersteunen, maar er is helemaal geen geld beschikbaar voor meer steun aan internationaal in Afrika, want onze eigen financiering komt in het gedrang, omdat ook in België de overheid geld nodig heeft en dat zie je in alle landen. Dus dat is een feit. Het is eigen volk eerst. En dat voel je wel overal hoor. Als je gaat aankloppen nu voor financiering, iedereen heeft het moeilijk. Iedereen zegt misschien over 6 maanden gaan we kijken wat we kunnen doen. Er is wel die solidariteit onder mensen en onder organisaties. Maar echt structureel geld loskrijgen, dat is moeilijk. En dan, wat je daar straks ook aanhaalde, is die, en dat is enorm belangrijk hier in Afrika, de invloed van de kerken en van de evangelisten. En alles, de Trump en zijn wereld, dat is ongelooflijk belangrijk hier, dat heeft zo'n invloed.
Dus de anti-vaxxers, de anti-alles. En ook de, laten we zeggen, behalve COVID hadden we hier 2 jaar geleden ineens evangelisten vanuit de US. En die begonnen te zeggen van dat tetanusvaccinaties. Tetanus, dat kennen we. Wij geven dat aan zwangere vrouwen om te vermijden dat zij en de kinderen in onhygiënische omstandigheden geboren zouden sterven aan tetanus. En de coverage van die vaccinaties in Kenia was 80-90% goed. En dan is ineens zijn ze beginnen prediken dat eigenlijk zit er een family planning methode, een pil, spuit in die vaccinatie. En dat is iets van het Westen om Afrika uit te roeien, om aan geboortebeperking te doen enzovoort. En ineens, de zwangere vrouwen liepen weg van de vaccinatieprogramma's. We hadden nog een coverage van 20%. En heel wat vrouwen, kinderen die ook gestorven zijn. Maar dat was iedere dag in de media, op het nieuws. De katholieke bisschoppen die deden mee. En grote debatten. Nu is dat weer een beetje verminderd en is de coverage naar omhoog gegaan. Maar dat is één voorbeeld van de directe gevolgen van iedereen zijn waarheid. En men luistert niet meer naar de evidence en de wetenschap enzovoort en de programma's. Het is echt... iedereen kan om het café praten, is even belangrijk. Of soms nog belangrijker. De sociale media enzovoort. Dus men leeft in een andere wereld. En het is werkelijk moeilijk. En we moeten met z'n allen nadenken. Hoe kunnen we tegen die krachten die nu de wereld... Want wij in onze sector van sexual and reproductive health and rights... Hey, we zijn nog altijd lyrisch over de ICPD in 1994, waar voor het eerst reproductive rights erkend werden. En 25 jaar later hebben we dat... Dat is een term die iedereen kan volgen, denk ik. Sorry. Dus in 1994 was er een conferentie in Cairo over om de 10 jaar, over bevolkingsgroei en over demografie. En daar, 25 jaar geleden, werd voor het eerst reproductieve rechten erkend. En dat betekent het recht van een vrouw om te kiezen, te beslissen of ze kinderen wil, wanneer en met wie. En dat is zo voor ons zo van uiteraard. Hè? Maar daar heeft de wereld op moeten wachten tot 1994, want dat betekent beslissingsrechten van vrouwen, zeggingskracht, women's health and rights. En dat was een overwinning in 1994, die we nu een half jaar geleden gevierd hebben, maar eigenlijk in mineur. Want als je kijkt, de krachten die daar tegenwerken, tegen vrouwenrechten, family planning enzovoort, die zijn veel beter georganiseerd dan wij. En die hebben veel meer nu macht en kracht op wereldschaal gesteund, uiteraard door religies. Enfin, dat is niets anders dan COVID. Maar om maar te zeggen dat we niet in een gunstig klimaat leven en dat we eigenlijk ons beter moeten organiseren, denk ik, om weerwerk te geven tegen de conservatieve trends waar we nu in leven. Oké. Okay. We zijn stil aan het eind gekomen van ons gesprek. Ik ga misschien toch nog even zeggen dat mensen in de chat hun vragen kunnen sturen naar Fabienne. Dus in plaats als je naar de chatbox gaat, kan je mijn naam veranderen in Fabienne, haar naam. Want zij verzamelt de vragen. Ik heb een aantal vragen al binnengekregen, maar ik heb hopelijk die mensen kunnen verder helpen, omdat ze dan de vraag naar Fabienne moeten sturen. Misschien nog als laatste vraag dan, van hoe geraken we uit deze globale gezondheidscrisis? Hè? Dus er wordt hier ook druk gespeculeerd over een vaccin dat dan ons bescherming kan bieden tegen deze pandemie. Bent u daar hoopvol in dat men een veilig vaccin kan vinden binnen zeg maar iets, een termijn van een jaar? Dat is rap, hoor.
ik ben altijd positief en hoop doet leven. En ik denk dat er een vaccin zal gevonden worden. Maar op welke termijn natuurlijk, dat is, daar zijn de ideeën toch een beetje over verdeeld. Ik weet nog dat we 30 jaar geleden begonnen met het HIV-vaccin. En we dachten dat we 2 jaar later een vaccin zouden hebben. We hebben nog altijd geen vaccin. Maar het is een ander virus dan het coronavirus. We hebben vaccins tegen influenza en tegen andere. Dus ik ben geen viroloog of vaccindeskundige. Maar als ik met collega's hier en internationaal spreek, dan hoor je toch dat daar heel wat vooruitgang gemaakt wordt. En een vaccin zal inderdaad een belangrijke oplossing zijn voor dit coronavirus. Voor dit coronavirus. Ook in Afrika? Maar, want dat is, gaat dat ter beschikking kunnen staan voor ook voor de armste bevolkingsgroepen in kleine dorpjes? Daar moeten we voor zorgen, hè. Ja. Dat het, de vaccinprogramma's, de bestaande vaccins in Afrika, behalve dat voorbeeld dat ik daar gaf van tetanus, maar de vaccinatieprogramma's zijn hier eigenlijk vrij goed. De coverage, afhankelijk waar je bent, is zo gemiddeld toch 80%. Dus er zijn goede vaccinatieprogramma's. En ik ben daar niet hopeloos in. 30 jaar geleden dacht ik als we over HIV begonnen. En je zag de prijs van de medicamenten toen. Ik was toen in Afrika en ik dacht, oh my god. Dat gaat nooit mogelijk zijn om ook hier Afrikanen toegang te geven tot aidsremmers. En gelukkig had ik ongelijk, want 10 jaar later en nu zeker, de prijzen zijn gedaald, de medicaties zijn beschikbaar, HIV-prevalentie is hier enorm naar beneden gegaan, transmissie van moeder naar kind is gecontroleerd. Dus we kunnen veel leren van de HIV-wereld. En nogmaals, hoe komt het dat de WHO 30 jaar geleden was ook niet voorbereid op de HIV-epidemie? Wat heeft men toen gedaan? Men heeft binnen de UN UNAIDS opgericht. En Peter Piot was daar de directeur. En een van zijn verdiensten is dat hij in plaats van we werken met de UN en met de governments enzovoort, hij gezegd heeft iedereen rond tafel, iedereen in bad, de privé, de academia, de governments, de sociale sector, iedereen heeft toe samenwerken. En dat heeft ook wel geleid tot prijsdalingen, gaan onderhandelen met farmacie en zo. Dus die goede lessen van dat werk moeten we een keer terug in herinnering brengen en daaruit leren hoe het anders kan. Dus ik ben, een keer dat men een vaccin vindt, er is ook Gavi. Dat is de Global AIDS, het Global Organisatie voor Vaccins, die werkelijk enorm veel doet voor de vaccins aan de man en aan de vrouw te brengen. Dus er zijn globale actoren die op dat terrein werken. Ik ben daar niet zo pessimistisch in, maar wat ik toch wil als laatste misschien meegeven, waar ik echt van overtuigd ben dat we anders moeten gaan leven. Hè. Dat is zo. Het zal nooit meer zijn als voorheen. Wat goed is, want waarom zegt men en ziet men dat we nu die pandemies hebben meer dan vroeger, komt ook voor een stukje door onze manier van leven, door onze ecologische voetafdruk, door het impact, het klimaat. Dat zijn allemaal factoren die meespelen. De mens en het evenwicht tussen de zoonozen komen nu naar ons, de ziekten die door dieren naar de mens worden overgedragen, omdat de evenwichten verstoord zijn. Nu, dat is een heel andere discussie die er ook al was voor corona, maar die nu nog meer belangrijker wordt en ook naar de toekomst toe. Ja, dat is inderdaad misschien wel een interessant onderwerp om nog eens verder uit te diepen op een andere avond. Voilà, ik denk dat ik mijn vragen een beetje allemaal behandeld zijn, heb gezien. Maar ik denk wel dat er vragen zijn, hè, Fabienne? Ja, er zijn inderdaad een paar vragen. Ik wil eerst het woord geven aan Rita de Meij. Rita?
Rita, u mag uw geluid... Ah, wacht. Ik moet dat eerst toelaten, sorry. Okay. Vanaf nu kunnen we... Ja, nu heb ik het aangevinkt, dus vanaf nu kunnen mensen zichzelf... Rita was geblokkeerd. Ik was geblokkeerd, dat kon ik zeggen. Maar ze nu... heeft nogthans een interessante vraag. Nu zal ik het wel kunnen doen. Je kan jezelf links onderaan, als je op microotje klikt, kan je unmuten en zo kan je spreken. Maar ik heb wel geen videomogelijkheid. Dus... Geen probleem. Als... Ja. Ja, Marleen, blij jou te zien enerzijds. Mijn vraag is eigenlijk al een klein beetje beantwoord met uw laatste interventie. In verband met het feit van anders gaan leven. Ik bedoel, mijn vraag was eigenlijk... Al die virussen die op ons afkomen en die ons helemaal onbekend zijn, die zijn op een rij na elkaar aan het komen. Dat is hetgeen wat u in uw inleiding ook zei van Peter Piot, die dat eigenlijk voorspeld had. En hij heeft gezegd, we zijn nog maar aan het begin toe. Ik bedoel, wat er ons nog gaat volgen, dat weten we nog niet. Nu, ik denk dat het mijn inziens ook te maken heeft met onze manier van leven. Als ik sommige reportages zie dat de olifanten teruggedreven worden en de akkers aan kapot maken zijn, omdat ze geen terrein niet meer hebben waar dat ze kunnen voedsel hebben enzovoort. Dat ook andere dieren datzelfde gaan doen. Maar dat is één theorie. Er zijn ook heel veel andere theorieën. Mijn vraag is, wat is uw theorie daarover? Dus het laatste dat u gezegd heeft, is al een beetje in die richting aan het gaan, maar toch nog graag een keer uw idee daarover. Dank u, Rita. Goed om u te horen. Dat is eigenlijk inderdaad stof voor nog vele waar de mens nog minder de planeet kapot gemaakt had. Was ook zeer ernstig. Hè. Dan zijn er meer mensen gestorven dan nu. Maar dan is het een tijdje wat stiller geweest. En het is interessant om die 100 jaar eens te bekijken. En het wordt altijd maar erger, omdat volgens mij, ik geloof heel sterk in de verstoring van de mens. Dat de mens eigenlijk voor een stuk de aardbol aan het kapot maken is, om het nu simplistisch te zeggen. En dat heeft voor een stuk te maken, heeft met veel factoren te maken, maar voor een stuk ook met enorme bevolkingsgroei. Dat is altijd mijn stokpaardje. In congressen rond ecologie, rond climate change, wordt er te weinig de factor bevolking in de equation binnengebracht. En dan horen we, voor één Belg kunnen 7 Afrikanen onze ecologische voetafdruk, wat enorm belangrijk is. Maar die Afrikanen die willen ook evolueren en die gaan, als ze kunnen, verhogen die ook hun ecologische voetafdruk, net zoals wij. Dus men moet, denk ik, een evenwicht vinden tussen klimaat, milieu en aantal mensen hier. Moet je voorstellen, in 1950 waren er minder Kenianen dan Belgen. 7 miljoen Kenianen, iets van 9 miljoen Belgen. En nu, nog geen 100 jaar later, zijn we hier met bijna 50 miljoen Kenianen en 11 miljoen Belgen. Dus je moet je voorstellen dat zo'n bevolking verdubbelt op 1 generatie. Dat kan niemand aan. Scholen, systemen, milieu, klimaat. En ook hier zie je enorme rampen gebeuren. Hè? Bossen die omgehakt worden omwille van winst en omwille van gebouwen en steeds maar groter en steeds maar erger. En daardoor hebben we momenteel, als je kijkt naar de rampen nu in Kenia, COVID is er één van. En vooral dan alles daar rond. Maar sprinkhanen is een enorme plaag hier en overstromingen. Dus het is zodanig erg dat we nu meer mensen hebben die omwille van de nijlpaarden en de krokodillen die op het land komen, zijn er meer kinderen die daarin sterven dan ooit tevoren. Dus het is te veel om allemaal op te noemen, maar er is een duidelijke verstoring en daar moeten we met z'n allen beter aan over nadenken.
gestegen en gelinkt aan COVID. Een andere vaststelling is dat mannen die thuis zitten hebben gezien hoe zwaar het werk is dat vrouwen verzetten voor zorg voor kinderen en ouderen binnen de extended family. Hoe kunnen we post-COVID gender-based violence en verandering in family care work in een positief momentum laten bijdragen tot verbetering van de situaties van vrouwen? Kans is dat de post-COVID-fondsen naar economie gaan en niet naar GBV-acties en acties om unpaid care work aan te pakken. Voilà. Ja, het zijn twee vragen. Hè. Eerst gender-based violence. Dat is overal aan het toenemen. Voor COVID heb je dat natuurlijk ook. Hey, wij hebben hier met ICRH. ICRH is Centrum aan de Universiteit Gent, het International Center for Reproductive Health, 25 jaar oud nu, waar we zowel in België als in Europa, maar ook hier heel veel werk doen rond gender-based violence. En hier in Mombasa hebben we een centrum opgericht 10 jaar geleden, waar niet privé, gewoon in de publieke sector, waar mensen terecht kunnen, slachtoffers van gender-based violence. We hebben er nu ongeveer 10.000 gevolgd. Niet alleen met medische zorg, dat is de eerste, psychologische opvolging, maar ook samengewerkt met politie, justitie, gerecht en dan de religieuze leiders, met iedereen rond eigenlijk een beweging om gender-based violence tegen te gaan. Net een zeker succes, maar dat heeft lang geduurd, hè. Nu, de meeste slachtoffers zijn kinderen, jonge meisjes. Dus van die 10.000 zijn er ongeveer 80% onder de 18 jaar. En ook heel wat onder de 12 jaar, dus echt kindermisbruik. En de meeste daders zijn geburen, neighbors, hè, en, of extended family. Dus nu met COVID kunnen die kinderen ook niet weg. De scholen zijn gesloten. Dus er is heel wat geweld en misbruik dat er al bestond, maar dat nu door COVID erger geworden is. Dus we zijn dat ook aan het opvolgen. We doen zo'n studie om dat in kaart te brengen. En we werken samen met politie, justitie, met de chiefs van de villages enzovoort, om daar iets tegen te doen. Maar men ziet het overal in de wereld toenemen. Het tweede aspect van die mannen die zouden zien hoe zwaar huishoudelijk werk is, daar heb ik hier nog niks van gemerkt, hoor. Ik denk, als ze dat zien, dat ze de andere richting uitkijken. Dat is in elk geval niet een trend dat men dan zou ineens gaan beseffen van oei, oei, kijk eens wat ons moeder doet. En we gaan daar nu een beetje aan helpen of zo, dat... Dat mogen we hier wel vergeten voorlopig. Oké, dank u wel. Dan is er nog een Katrien die graag een vraag wil stellen over onderwijs en de vluchten naar Kenia. Katrien? Anders hoor ik jou of zie ik jou in Oekunda. Ja. Iedereen die, dus er zijn nog geen vluchten, van, er zijn er zo'n paar, hè, om mensen te repatriëren, af en toe een TUI-vlucht. Donderdag was er nog één. Er is sprake van terug af en toe vluchten naar Kenia ook te organiseren. Iedereen die toekomt, 14 dagen in quarantaine, per definitie. Oké. Okay. Scholen die opengaan, men is er nu over bezig en men hoopt dat over een maand de scholen terug zouden opengaan. Nu, Kilifi en Mombasa zijn momenteel afgesloten. Niet volledige lockdown, maar bijvoorbeeld, wij kunnen niet vanuit Nairobi naar Mombasa reizen. Ten eerste, vliegtuigen zijn er niet, treinen ook niet, maar met de auto kan je wel, we hebben dat vorige week gedaan, maar alleen als je speciale toelating krijgt van de overheid. En er zijn ongeveer een 10-tal politiechecks. Health checks en police checks.
Wanneer dat scholen helemaal gaan open, is een discussie. 3-4 weken, denk ik. Oké. Dankjewel. Mag ik misschien nog juist vragen, wat bedoelt u met in quarantaine gaan? Is dat dan in een hotel? Is dat in een bepaalde plaats dat zij voorop stellen? Ja, de overheid biedt plaatsen aan, maar je kan ook, er zijn ook hotels, quarantainehotels. Maar ze komen wel controleren of je daar bent. Ook als je nu zou kunnen overtuigen van, ik ga naar huis, ik ga daar in quarantaine blijven, dat wordt eigenlijk niet gedaan. Maar en als je toch gedaan krijgt, dan word je wel continu gecontroleerd. Of dat we eigenlijk thuis blijven. Of dat je thuis bent, of dat je dan... Want er zijn, in Kenia zijn ze zeer inventief. Hè? Mensen willen terug naar hun dorp of naar hun familie. En bijvoorbeeld, in het begin van de epidemie, je mag dus niet naar Nairobi weg zonder papier. En wat hadden een paar slimmerikken gedaan? Die wouden naar West-Kenia reizen. En waar men wel uitzondering voor maakt, is voor een begrafenis. Omdat de Keniaan wil begraven worden in het land van zijn roots, in zijn dorp. Dus hadden ze er niet beter op gevonden dan een begrafeniswagen van zo, met een lijkkist daarbovenop gebonden. En daar zat dan de familie in de wagen. Maar die zijn door de mand gevallen, want er was helemaal geen lijk. En ze zijn zeer, zeer inventief om toch maar te kunnen. Dus er wordt enorm gecontroleerd. En er zijn toch... er wordt ook opgetreden tegen, net zoals we bij ons prins Joachim hebben in België, heb je hier ook ministers en mensen die zichzelf boven de wet stellen en die dan barbecues organiseren, dat wordt die vliegen in een bak. Ja. Oké. Okay. Dankjewel en hou het daar safe. Hè? Tot in Okunda. We doen ons best. Dank je. Okay. Dan is er nog een vraag van Marian. Trouwens, aan de mensen die hun vragen stellen, jullie mogen ook jullie camera aanzetten. Hè? Marian? Ja, goedenavond. Wat enorm ingebakken is, van hoog tot laag, om iets gedaan te krijgen. Maar de president is nu aan zijn laatste ambtstermijn bezig. En probeert, hij heeft het heel dikwijls over corruptie, hij probeert daar ook iets aan te doen. Maar de kartels zijn toch zeer sterk. Dus ik denk dat de pogingen die ze ondernemen, absoluut, die komen wel aan het licht hoor. En die komen dan op tafel en er wordt af en toe worden hele grote corruptiezaken onderzocht. En bijvoorbeeld, men heeft hier gebouwd op terreinen waar helemaal geen toelating voor was. Die men... land grabbing noemen ze dat. Ze hebben geld, zijn politiek machtig en dan nemen ze een stuk land in en beginnen ze daarop te bouwen. En dikwijls is dat ook verwoestend voor de natuur, omdat dat in een bedding staat van een rivier of van water. Dus in Nairobi is daar heel erg tegen gezondigd. En dan zijn die dossiers op tafel gekomen, een aantal daarvan. Er zijn dus grote appartementsgebouwen en flats, hotels en shoppingmalls. Gloednieuwe, met de grond gelijk gemaakt. Maar dat zou veel meer moeten gebeuren. Dus men zou veel strenger moeten optreden. Ik zie dat ook in de materniteit waar ik werk, in Pumani, in de publieke sector. Daar moet ik enorm opletten, want daar wordt moet je echt elk document dat je tekent voor een bestelling van medicamenten en zo in de gaten houden. Want daar wordt dus ook door dikwijls ook personeel, er wordt heel veel mafioze zaken gedaan. Dus eer dat je orde op zaken krijgt, kan je dat niet alleen. Moet je werken met een groep mensen. Zijn er is verbetering. Er is minder corruptie dan 20 jaar geleden. Maar er is toch nog een lange weg te gaan. Ja. Dank u wel. Ja. Bij kinderen, zoals ik daar straks zei, als je kijkt naar het aantal mensen dat in Kenia aan COVID overleden is, voor zover dat we het weten, maar 71.
Dus er zijn zoveel meer andere oorzaken. Zoveel andere oorzaken bedoel ik, waar meer mensen aan sterven, aan tuberculose, aan HIV, aan diabetes, aan hoge bloeddruk, aan zoveel meer andere redenen dan COVID. Dus er wordt dikwijls gezegd, waarom moet er dan zoveel aandacht naar gaan? En dat is eigenlijk omdat het virus voor oudere mensen, en het kan zijn dat er dus in Kenia, dat het allemaal, we zijn aan het stijgen, maar we zijn nog onder die curve. We zijn helemaal niet zoals in België naar boven gegaan. En misschien is het zo inderdaad, dat ook als men de maatregelen een beetje meer loslaat, dat het allemaal nog zal meevallen. Wat de grote angst is en waarom men dan zo enorm ook hier focust op corona, is dat zoals in een stad zoals Mombasa heb je dus vrij veel jonge mensen die besmet zijn en die gaan op bezoek bij familie in de dorpen als er geen maatregelen zijn. En die kunnen dus de oudere bevolking op die manier ook gemakkelijk gaan besmetten. Dus vandaar dat men probeert dat te controleren. Maar het kan zijn, inderdaad, sterven veel meer mensen dan andere oorzaken. Ja, dat is ook een beetje jammer natuurlijk, hè, dat men zegt van kijk, oké, nu van COVID sterven ook veel mensen overal in de wereld. Hè, dus Westen en dergelijke. Maar één keer waarschijnlijk onder controle zal zijn. Zal men dan ook al vergeten, of Afrika weer vergeten, waar toch zoveel mensen aan andere zaken nog sterven. Absoluut. En de reden waarom dat men ook, maar u heeft volledig gelijk, maar dat men zoveel aandacht geeft ook aan COVID, is omdat de gezondheidssector is zwak. Dus als er hier een COVID-epidemie uitbreekt en mensen hebben zorg nodig, ventilatie of andere dingen, op grote schaal, we hebben 120 ventilatoren, nu misschien 130. Maar, dus men kan dat niet aan. En men kan al een heleboel andere dingen niet aan. We hebben nog altijd een zeer grote moedersterfte, bijvoorbeeld. Vrouwen sterven aan baarmoederhalskanker, nog altijd 2 kinderen. Dus de preventieve maatregelen die men zou kunnen nemen door te investeren, en dat is iets wat wij proberen nu ook weer met COVID te doen, en te zeggen van, je kan alleen maar een verandering brengen als je investeert in de primary healthcare, in de basisgezondheidszorg. Niet in dure ziekenhuizen, niet in, die moeten er wel zijn, maar vooral investeren in basisgezondheidszorg. En daar heeft men in Kenia de laatste tijd wel in, er is verbetering in vergelijking met 10 jaar geleden. Er zijn meer verpleegkundigen, men heeft geïnvesteerd in eerste lijns gezondheidsvoorzieningen. Men heeft ook de gezondheidszorg wat gedecentraliseerd, zodanig dat men dichter bij de mensen is. Dus er is verbetering ook van die de levensverwachting van een Keniaan was 20 jaar geleden, was dat 57 jaar. Nu is dat weer naar omhoog gegaan. Dus men heeft geïnvesteerd en een resultaat. Maar dat is niet te vergelijken met België of met Europa. Oké. Welke programma's of ziektes moet volgens u de WHO eigenlijk vooral inzetten en dan los van al die donoren en foundations die het programma van de WHO sturen? Basisgezondheidszorg, zei u net. Ik weet niet wat nog. Basisgezondheid. Kan daar niet genoeg op hameren, omdat... En eigenlijk in 1978, en dat is al lang geleden, was de wereld, toen hadden we een heel belangrijke overeenkomst. En dat was toen Alma-Ata. En daar werd eigenlijk basisgezondheidszorg als een recht voor iedereen bekrachtigd. Eerste lijns gezondheidszorg, een basis, toegang tot basisgezondheidszorg voor iedereen. En dan heb je misschien wel een aantal, als je dan een uitbraak hebt van HIV, van AIDS, is het belangrijk dat je daar een verticaal programma opbouwt, tijdelijk, om dat weer aan te pakken. Maar malaria bijvoorbeeld, tuberculose, contraceptie, gezondheidszorg voor kinderen, vaccinaties, dat moet behoren tot de basisgezondheidszorg.
Dus al die verticale programma's eigenlijk, die zijn nodig, soms, tijdelijk, om iets te kunnen. Maar we leven veel te veel in een supergespecialiseerde gezondheidszorg met verticale programma's, waarbij de basisgezondheidszorg niet onvoldoende uitgewerkt. Ja, en eigenlijk die donoren, hè? Waarom is dat voor hen niet meer het belangrijkste? Want uiteindelijk, ja, die complottheorieën zeggen dan bijvoorbeeld dat Bill Gates de bevolking wilt controleren en dat hij eigenlijk zegt dat het grote probleem overpopulatie is in de wereld. En dan zie ik dat u zegt dat family planning een van zijn belangrijke stokpaardjes is. Maar dat is dan toch nog belangrijker dan basisgezondheidszorg. Want ze hebben het zogezegd goed voor met de wereld. Dus ik weet niet... Ja, maar dat is minder... Goh ja, dat is ook filosofie. Hè. Basisgezondheidszorg is weinig... het is niet sexy, niet modieus, niet echt... waar dat je... Je moet daarin investeren, maar het is heel moeilijk om dan aan te tonen... Kijk, een land... Alhoewel, er zijn landen zoals Cuba die investeren en geïnvesteerd hebben in basisgezondheidszorg en die echt kunnen aantonen van kijk, dit leidt tot een algemene verbetering, tot de verbetering van al die gezondheidsindicatoren. Er zijn voorbeelden genoeg, maar dat is niet belangrijk. Ik denk niet, dat is niet de stijl van de grote donoren die zo, zeker met de Gates Foundation, die werken op vaccins, die werken op family planning. En nogmaals, ik heb daar ook niks op tegen. Zij, bijvoorbeeld, zij verplichten niemand tot family planning, maar we hebben daar met Etienne Vermeers in de tijd heel veel over gediscuteerd. Dan moet men, zoals de Chinezen, een één-kind-programma gaan lanceren om de wereld, de groei van de wereldbevolking tegen te gaan. Wat al heel belangrijk zou zijn, is dat elke vrouw, elke meisje dat niet wenst zwanger te worden, de middelen heeft om die zwangerschap uit te stellen of te vermijden. En wat men dus... de UNFPA, dus de UN enzovoort, berekend hebben zoveel jaren geleden, is dat er in de wereld zeker 220 miljoen vrouwen en meisjes zijn die voorbehoedsmiddelen willen en ze niet, geen toegang hebben tot, om alle mogelijke redenen. Financieel niet beschikbaar, geen zeggenschap, religieus enzovoort. Maar de bedoeling is van zo'n verticaal programma, als men nu family planning gaat promoten, zij het geïntegreerd in basisgezondheidszorg of verticale programma's met de bedoeling van al dat te reduceren tot de helft. Dat gingen ze doen op 10 jaar. Ze zijn er niet in geslaagd. Omdat de bevolking ook groeit, omdat er veel tegenstand is. Hebben zo'n programma zin, moesten we een perfect uitgebouwde basisgezondheidszorg hebben die ook alle burgers het recht op gezondheidszorg toelaat, ook de vrouwen en de meisjes, recht op contraceptie, dat zit weer in een totaal ander debat, dan zouden zo'n programma's niet nodig zijn. Ja, oké. Okay. Dank u wel. Ik wil alvast even zeggen, Marleen, je zit... Michel is aan het zwaaien. Maar ik heb een vraag. Nog een kleine vraag dan? Ik heb een vraag, ik had die in de chat geschreven. Ik heb het niet gezien. Ah ja, maar kijk, dat is al iets verkeerd gelopen. Mijn vraag is, als men niet zeker is dat een infectie, dat de antilichamen die men maakt bij een infectie, als men daar niet zeker is aan de beschermende waarde daarvan, hoe kan men dan zeker zijn dat een vaccin zal helpen? Zeer goede vraag, Michel. We weten nog veel te weinig over de immuniteit. Want nu in België, denk ik, zijn er hoeveel procent van de mensen antilichaam positief? 6%, zoiets. Men weet ook niet wat dat betekent. Betekent dat immuniteit? Betekent dat tijdelijke immuniteit? En zal men inderdaad door een vaccin te geven, geattenueerd, een niet levend virus of op even welke manier, antilichamen opbouwen, zal dat voldoende zijn? We weten dat, en dat is een van de redenen waarom dat men ook HIV bijvoorbeeld heeft, maar men ook nog altijd geen succes gehad. Dus er is helemaal geen
zekerheid, maar ik luister dan naar de immunologen en de virologen die bezig zijn daarmee, maar er is nog helemaal geen zekerheid dat we dat hebben binnen een jaar of binnen 2 jaar. Of ooit. Okay. Een griepvaccin heeft maar wel met succes ontwikkeld. Oké. Er zijn geen vragen meer. Ik geef even het woord aan Janusz. En ik wil wel eventjes zeggen, Marleen, je bent super bedankt voor deze razend interessante uiteenzetting. En ik vind u alvast een topvrouw. Voilà. Amai, bedankt. Ja, wel dan. Bedankt, Fabienne. Dan hoef ik dat alvast niet te zeggen, alhoewel ik die woorden volledig onderschrijf, natuurlijk. Kijk, voilà. Ik vond het ook een superboeiende avond. Dankzij jou in de eerste plaats, Marleen. Ook de vragen, er waren sommige van die ik ook zeer boeiend vond en aspecten dat ik misschien ook die toch wel heel belangrijk zijn in deze COVID-crisis, zoals die dat geweld tegen vrouwen, dat ik inderdaad een aspect is dat ik zelf niet aan gedacht heb om aan te brengen. De vraag van Michel ook nog op het einde, dat is eigenlijk misschien ook nog eens de moeite om daar ons een avond lang zelf in te verdiepen. Ik had trouwens ook een vraag gesteld naar een vaccinoloog van UGent, of ze ook zo bereid was om zo'n avond te doen met ons, maar misschien heeft ze nu te druk naar onderzoek. Ik heb nog geen antwoord gehad. Maar we hebben wel een avond met Petra de Sutter gepland volgende week dinsdag, 9 juni. Voor het aspect verder uit te diepen wat u daar straks al aangehaald heeft, van ja, hoe gaat Europa om met die crisis? Europa was de groot afwezige. Ze gaan zich nu proberen te herpakken in het herstel na de crisis. En kunnen we misschien ook inderdaad dan daarbij vragen of ze dan een rol te hebben spelen op mondiaal gebied. Dus daar wou ik jullie nog eens voor warm maken. Ik wil jullie ook eens warm maken. Dat stond ook al in, normaal gezien in de mail die jullie gekregen hebben. Om een gif te doen. Hè? Dus... Dit was een gratis activiteit die we aanbieden. We gaan als Forming Plus wel een bijdrage storten aan het Fonds Marleen Temmerman. En u zou deze gift ook kunnen vermeerderen door een bijdrage te storten op onze rekening met vermelding Fonds Marleen Temmerman. En dan kunnen we een mooi bedrag als resultaat van deze avond storten naar het fonds en het prachtige werk dat ze daar doen. Dus daar wil ik ook nog eens een oproep voor doen. En Marleen, ten laatste, om af te sluiten helemaal. We hopen toch nog eens om jou live te zien in de Krook, om het verhaal over vrouwenrechten wereldwijd, om daar nog eens verder op in te gaan. Zullen we zeker doen, Janusz. En maar heel blij dat ik op die manier toch even met jullie kan communiceren. En een woordje over het fonds, dat is dus opgericht aan de Universiteit Gent. En dat wordt gebruikt om onze activiteiten te ondersteunen. En er is ergens een... Ik weet niet hoeveel hij moet geven. Er is fiscaal attest en zo. Is te verkrijgen ook voor de mensen die geïnteresseerd zijn. Maar je kan misschien de website doorgeven. Hè? Ja, maar we zullen dat inderdaad doorsturen naar de mensen die ingeschreven zijn. Zullen we nog een mail nasturen dan met al die info. Dus voilà. Prima. Heel leuk. Beste aan jullie allemaal. Hier okay. Zeggen we stay safe and healthy. Blijf veilig en gezond. En dat wens ik jullie ook allemaal toe. Oké, bedankt. Een mooie boodschap om af te sluiten. Dus graag tot een volgende. En tot ziens allemaal. Bedankt voor jullie deelname. Oké, dag.